Goedemorgen. Welkom hier. Vandaag is de dag wat we Oosteren aan. Christus is opgestorven, hij is niet meer dood, hij leeft. En als ik aan dat dag, gisteren als ik aan dat aan de boodschap rijden maken, ik had in de werk al in gedanken, wat mij daar gedaan, wat het would zijn je was, Johannes te zijn. Manchmal hier we vielleicht je schrift van Petrus en we allemaal gegaan hebben door de tijd wat Jezus gegrepen wordt en je uitgevraagd wordt en je tweeld wordt en je kritisig wordt en al dat. Maar voor some oorzaak dan gingen mij gedanken naar Johannes. En ik dacht, ik wil best maar je schrift vertalen. Zoveel ze dan een schrift vingen door mij nemen dan mijn bijspel waar ik dan geloof dat Johannes dat wel gegaan heeft. Wie weet Johannes wie Jezus zijn grote vriend. Dat is in verschillende steden schrift van dat Jezus had hem lief. De jongen wat Jezus lief had. En ik sta met de verder van Johannes in de ziet. Jezus wat zijn beste vriend zijn hier was. Voor 3 jaar heb je leefd, voor 3 jaar heb je reisd. Alles heb je gedaan. Veel wonderbare dingen zijn en beleefd. En we weten dat zij dachten dat Jezus weer die wordt antwoorden van de Römische macht loshelpen. En zo zij hadden verschillende ideeën en dromen wat zij dachten dat Jezus weer doen vindt. Ik sta me zo ver, als zij door hem geworden waren, waar Jezus beden deed, Johannes en zijn paar vrienden, zij werden dat hoop en zij werden zo meid. Ze kunnen niet de ogen ophouden. En next denk wordt bij mij aan wie Jezus var dat trekt en schade hij hand en zegt wacht mal op. Oh ja, dan wie wil waren ingeslopen, right? En Jezus die vraagt dan, wat je niet wakker blijven van de stund? Dat beleeft hij door. En wat eenmaal hier is, dat klopt weer en dat komt de macht aan. Ik wonder wat Johannes wat zijn daar hem kap gegaan dat hij dat hier. Hij wordt wel gezegd dacht, ja, dat hebben we mij allemaal verschillende dingen hier. De Römische Soldaten, die zijn zich alle wenken aan, manchmal daarna en even daar. Maar dit moet komen ze kracht doorgaan. Kracht door wie zij zijn. En ik kan me niet voorstellen, waar Johannes ik wat je gefeild had en wat hij wat je dacht had, als hij zag dat we Judas ook een van de goede vrienden, een van ons, wat er het verste ging. En deze dood leren deed, voorhaan in november. Ik sta me de feit wat zij, je mist die veiligheid heeft, waarschijnlijk wordt hem ooit zijn aangekomen. En ik aangeloven, dat kan ik niet geloven dat Judas in staat wil doen. Maar dat passiert. Ze namen Jezus vast. En ze namen Jezus met. Johannes ran voort, Petrus ran voort, de jongen ran alle voort. En keiner stond op voor Jezus. Oh, wie weet dat door voets van aanvang deed is een bed. Een paar van hen namen zich een maas uit en vangen aan te haken. Maar bij Jezus zit voetjes laten op hier. En ik leef maar dort. Als we aan de angst aankomt en dan randen ze. En ze leiden Jezus alleen met de Römische. Ik leefde wat zijn in je dag, in je dagen is worden ze waarschijnlijk nog aan je dachten, wel Jezus wat je waren losgekomen en wat is waren weggekomen van hen, dus hij mij allemaal had, want ze dan probeerden te grijpen. Maar dit moet weer anders. Dit moet leidt hij zich metnemen. Johannes wordt hem van eng afgelegen, ging rond je gaan zo een beetje. Proef met te vallen, je wat er vink. Wie weet dat Petrus deed. Ik sta met veel Johannes wat zijn een eng of je was en wat je zijn, hebben Petrus beroverd en heeft vielleicht even nog een uittussing gehad. Hey, waar we moeten dichterbij gaan, Wat zij je stoor en hoe een uitgevraagd wordt en al dat. En Johannes zei, nou, ik doe niet. Dan nemen ze me nog vast. Petrus werd beroven, hij zei, wel dan ga ik alleen. En hij ging maar onder der, wie weet, hij zat buiten bij hem 4. En door passierde verschillende dingen.
Johannes war da, fing nicht, dass er durch wir. Ich glaube, er wird seinen Ängste aufgewasst, wieder aufgewasst, er wusste sich dort nicht. Und er kann bloß checken von eng auf. Wat nicht kan hier wat er fängt, of niet kan hier wat er fängt, maar eenmaal wat hij zijn ha, peit is omgedreven waar heraan. Er waar gegaan. En wat het je zijn ha, am ik het zei diep, zei slaai. Vielleicht have hem je hier te roeren. Wie weet wat peit Jezus verloren hadden, waar hij dan waar ging. Vielleicht have Johannes dat alle zijn, wie weet het niet krijgen. Ik sta me zo ver, hij wordt van dat einde worden zijn. Wenn ik kom in die haar verstellen, wie was, ik moest weer wel van angst auf deze checken. Vielleicht hat hij dat je hier was am schlonen deden, am verwippt wird. Wo dat ons in regen aantraf. Ik sta me zo ver, de nächste Nacht, da habe ich euch schluppen. Jedes Mal zijn Ugetuigingen zum Schluppen, dann habe ich bis, da war er kan zijn, wo dat Jezus in regen even voer en dat bloed scheelde. En dat je luidt van waar hij web door hing om regen aanknalde. Wie wilde zeggen dat gaf nightmares. Hij wordt like zeer veel geslopen hafen stout. En ik geloof hem heeft het zeer diep gegaan. Die schuldigheid, die weg heb zien hoort, te weten dat Jezus zijn beste vriend had hij bloos tageloten. Hij had niets gedaan om te helpen. Ik sta me ver, als hij dat soort zeggen, wo dat alle passieren deed, en wo ze hem zo versluwen, en dan weer dat niet genoeg, dan wordt hem nog maar stekkers op den kop gedaan, en wordt dan opgeklopt. En ze namen spij in zijn gezicht nemen. Ik geloof, hij wordt het zelfs meestal kunnen veilen, wo dat van zijn gezicht afraan. Zijn beste vriend, die wordt hij at least 3 jaar als met op geweest. En aan te zijn, wo ze hem verdammen deden en zeiden, zal je kriezig worden, gelijk wat hem ganz angeleeflijk zijn was. Dat is mijn vriend. Dat zat toch wie niet. Het is een goede man. Like, wat heeft hij aardig gedaan? Waarom wil je dit doen? Something aan hem gelijk wat zei Yeshua, hij zal maar aan en schaderde de mensen maar en hield maar op, dat maakt niet zo dit. Maar something else heeft hem door en hij vastgegluurd dat hij bloos niet kan move. Hij kan niet staan, hij was ganz helpless. Ik sta met de verhaal wat zijn among de heer mensen hier was, des morgens dat ze hem nog Golgotha leren deden, wo hij zijn kriets droog zo. Daar weer maar mensen ram, dat gelijk wat het among de heer zijn hier was, en hij wordt gecheckt ha. En je zijn ha, wie jammer dat met Jezus leid. Want hij dat niet gewist had, wie woorden hem niet gechant had, geloof ik niet. Ik sta met de verhaal zijn hart heeft gebroken. Wo wir uns feilen, wenn uns bester Freund, wenn wir dem in seiner Not zusammen stehen. Und wir wissen, der hat nichts anderes getan. Wir wissen, er ist ein guter Mensch. Wir wissen, der hat viel Gutes in der Welt getan, viel Menschen geholfen. Und nun muss er so stitt Sportlieder und so stitt verschlagen worden. Und das von dort noch nicht genug, wie wir will, nach dem Krieg gehen anholen. Das geht nicht anders, als dann wird das sehr deep gegangen. En dort te zijn en te checken. Zijn we deze dood aan de nemen en knallen hem dan kriets aan. Daar is zijn hang, daar is zijn fight. Hij kan niets doen. Hij kan niets doen. Wanneer dag moet something kan doen, right? Moet something kan nemen en deze dood moet maken, alle maar eenmaal. Ik sta met de ver, hij wil hem bis alle dood maken. Wie weet dat hij heeft nog manchmal bitten in oor gehad. En er staat hier van, wil Johannes wil 4 roepen van hemel te mensen bis mal afbrennen, because ze niet gescheid werden. Ik geloof, hier wil hij wel gaan, wanneer bloos wat kan. Waarbij kan ik. Hij had geen kracht om niks wat doen. Door te staan en te checken. Waar Jezus am Kreuz hang.
En dat te zijn waar dat leven langzaam raufging. Wie weet am Krieg angenol te zijn, je kriegt te worden als niet een hosja dood. Dat slaapt zich uit en dat ze zei, jammer je wacht om sterven. Niet een schmackend beeld om aan denken dat hem zijn. En aan antwoorden dat middel nummer, want de zon ze maar fijn schijnen, dat maar immer wordt het diesta. Ik geloof aan wat het, wie zei man, de heine huid alles zijn aangegaan, dat hier something passiert hier wat niet uit te spreken is. En ik geloof niet dat hij verstand, hoe wichtig deze zaak weer, hoe wichtig, wat voor grote ding hier passiert is. Dat kan hij nog goed zijn. Maar ik geloof eigenlijk wat hij dat gefeild hat, dat something yet hier aan, wat ik nog niet begrijpen kan. Dat geloof ik wat hij kan irgendwas kan feilen. De straf zegt dat we een grote eerdbeben. Dat hier wordt hij storf, ik weet je niet graag wanneer een minuut, maar door de nummer. Waar het am tempel de grote loken wordt er verstand twee uit en dat zag ik veel greven gingen op. En de doodje van wat de lang terug je storf weer en begroof weer die voek op, die stond op, zegt het. Maar ik kom niet in een grof uit, voor Jezus ook op je stonden weer. Wat wordt dat je loten hebben, wat wordt dat je hier hebben, want de greven bij mijn hastig alle opgaan. Als dat dus een explosie was, of als dat plus een lach en iedereen aan je vader dat opjet, dat weet ik niet. Maar ze staat zagen die mensen dat. En Johannes wordt ook wat van dat je zijn, ha? In de Rijmersche Eva staat wat een charge weer, die moest een uitdruk, ik geloof dat dit maar werkelijk zijn God te zien was. Dus hij doet alle zaken wat dat passierde. En dat werd die stad dan nummer, en de eerste schade dat hem hastig, en de greven gingen open. Jeder mens wist dat something zeer buiten weinig passiert hier. Dat weer niet plus in je Rijmersche stroof wat zich hier nu somebody aandeden. Johannes weer door en hij zegt dat zo. Hij beleeft dat. Dat niet best niet schrijft wat hij wil je leest heeft in boeken en nachts wordt, dat somebody je hier heeft. Hij beleeft dat. Ik geloof die avond, wat hij in huis ging, ik geloof hij ging naar Petrus in huis en schrijft door. Ik weet niet wat ze worden ramgezeten hebben, verteld hebben wat er passiert weer. Somehow stel ik me zo ver, ze worden niet zeer lang haar. Ik geloof, ze worden alle zijn zeer blij geweest, zeer treurig geweest, hadden vielleicht bis ramgezeten en stel geweest. En ik weet hem, you know what, ik wil besluppen gaan. Niets te zeggen. Ik stel me zo ver, ze worden zijn irgendwo in een angst geweest nach een bed. Wenn wir zoveel rammen wat er feien en passieren, wat ze niet verstaan deden. Want we im Leben, wo bijna zijn, wo we dingen niet verstaan kunnen, dan wordt ons veel meer bang. Ik leef aan wat ik zijn. En zoals ik eerst al zei, ik leef aan hij als ze benoemd zien, bad gaan de doelleier en ik leef wie Petrus in huis, zo wem ze allemaal baden weer. Ik leef niet dat hij kan slopen. Ik leef hij de wengste halve nacht ramgedraaid. En je wenst dat wordt s'morgens, dan is s'morgens weer, dan had hij wenst dat golf over. Dat leven meint niet. 3 jaar heb je voor dat je feit geschaft. Wie dacht heeft Jezus voor ons raden? Wie dacht wie hoorde een ziel? Wie boede hier en keinigreich? Wie boede hier wat aan de toekomst weer? Wie geloofde aan dat? Wie schafte met dat? Ik wil ganz tof vertrouwen. Jezus weer hij. En een dag, alles waar. Alles wat we zo sehr veel geschafft hadden, we hadden wirklich wie vertrouwd dat. We hadden wirklich geglaubt. We hadden ganz vertrouwd dat dit weer dat. Jezus weer wat gekomen werd, omdat we weer Israël los zaten. Nu wie hij dood. Al ihre droom, al ihre plannen weer bloos, die weer weg. Als niks.
Dus die worden gekaft oder danach al sloepless en baden om je draait en je vindt, maar wat bedient dat? Waarom? Wanneer ik dacht, bloos had, door God, verder met Jezus weer, had Jezus schwind weggeleid. Wanneer ik dacht, bloos had, dit anders gedaan, wanneer ik dacht, bloos dat had gedaan, dan wie dat niet passiert. Aber hij had niets gedaan. Ik leef die weg, die Scham, wat hij aan zijn hart heeft gedragen, wat zijn zo zwaar was, en wat hij fällt, hij zijn hart met werkelijk bis te verbreken. Dat deed alles zo wei. Waarom deed ik dat niet anders? Waarom had ik niet wenigstens geproefd wat te doen? Aber hij had niet. Weer te laat. Nu kan hij anders doen. Een paar dagen later, en maar nog sloeplose nacht, en nog zeer weinig geslopen van de dag wat Jezus stierf. Dan wordt eenmaal dan tidig morgens, dus naar alle dienstdags, maar eenmaal dan bollert er weer naar daar. En ze jette schraakt er hem der. Nu zijn de dagpad hier. Nu hebben ze mij dag nu gevangen. Nu worden ze mij dag naar haar vastnemen. Ik sta met ver, ik heb gehopt en heb gecheckt wat hij zich kon nemen om zich weer, of een steedvinger te uitkleven, waarbij je kan niet, wie al dat toe. Dan wanneer er hoeveel mensen zijn er dan nu? Dus dat wel een klap dat weer daar, dan moet er allemaal een handvol mensen zijn. Hij ziet hem venster uit om te zien hoeveel er zijn, wordt anders bis Maria. Nou weet ik niet wat er nu denken zal. Dat zit niet zo van zij uitkleeft, dat zit niet zo van zij, ja, dat heb niet te figuren wat hij zegt, wat het bedient wat hij zijn kan. Hij en Petrus er aan de bed eraf, trafen er bij de verder. En zij is ganz abgerecht. Ganz abgerecht. Wie weer op een graf en Jezus is er niet. En wie weet niet hoe hij is. Zijn charpa is weg. Johannes en Petrus hopsten er schoon aan en zij raanden. Zij raanden om graf. En ja, Petrus is vielleicht een betere vater, want er steht met een schwert en al dat, maar Johannes, die kan boos raanden. Johannes is eier door als Petrus is. Johannes raadt om graf aan, hij biegt zich toe en checkt door zijn aan. Hij zet die biedt zeg wat ze gebruikt om aanwerken, maar Jezus is er niet, dat is ladig. Hij weet niet wat hem denkt, draait zich weg. En dan komt Petrus bij door. Als hij nog 30 seconden laat als hij, en een minuut laat als hij bij door. En Petrus is een broer. Hij heeft er bis ganz aan. Hij voetst dan aan en hij checkt zich door aan. Petrus door Spanisch, dan komt Johannes niet uit de ook aan. En dan zegt die schrift, als Johannes de baan weer, dat zegt hij gelooft. Irgend etwas in zijn hart heeft geregistreerd wat goudet. En ik heb veel meer van dat, want dat zegt hij gelooft. Wat krijgt gelooft hij? Because dat zegt ook, dat zij verstanden nog niet dat Jezus zo abgestonden zijn. So wat gelooft hij dan? Maar dat zegt dat hij gelooft. Nou, draaien ze beide om, gingen terug uit en gingen terug naar huis. Ik leef verstand heeft zeer boze gewikkeld. Johannes heeft zei van dat wat bedient het. Wat bedient het? Wer heeft hem daarbij gehoord? Waarom heeft ze hem daarbij gehoord? Wem fehlt het aan zijn charpa? Wem fehlt het aan dat hij daar buiten is? Ik ben van ergens dat moet aanstaan, maar wie had het niet gedaan? Maar Johannes die geloofde. We weten dat Maria die wie ook terug om graf gegaan. En zij blijft daar, weet langer, die mannen weer weggegaan. En we weten waar zij daar even ook om graf en checkt. En dan zag ze dat er maar 2 engelen door hem graf binnen.
Einer, wo jij zijn kop wie was, einer, wo zijn feit wie die was. Waarom sagt Johannes dat niet? Waarom heeft Petrus dat niet gezien? Vind je niet in de schrift dat hij die engel gezien heeft? Wat Maria zegt hij. De engel vroeg Maria, nou wat zegst u? En Maria zei, well, ik zeg nou Jezus, weet u hoe hij is? Hast du hem wo aangelegd? En zei mij, dan wil ik hem vingen. En de engel zei het haar, hij is niet hier. Hij is opgestaan, zoals hij zei. Maria draait zich om en jinkt uit en ze hield. De schrift zegt ze hield. Mij is dat duidelijk, dat wondert mij niet dat ze geheeld heeft. Zoveel jet hier ver wat ganz buiten onze controle is. We zijn hier voor in de maat van een geschicht, in de maat van een grote ding, waar we geen controle over hebben. We weten niet wat hier ver is, we weten niet wat het bedient. En maak alle dat, als dat zij nooit dat Jezus is, wat we kennen, wat we leven hebben, wat we hebben geleefd en hebben gewonnen van alle jaren. Hij is die wat er nu krijgt en deze geschichte samen krijgt in de maat van dat alle is. En hij is overweg, we vingen hem niet. En als Maria zich omdraait en het graf uitging, dan traf zij door Jezus aan en zij wist aber niet dat het Jezus weer. Kan je je wonderen, lijkt Jezus anders, of dat kijkt Maria bloos anders? Waarom kan zij hem niet? Wie ze zo bedreigt met treurigheid en de troon en alles, dat ze het niet in mens kennen deed. Maar dan zag ze hem de ganse verval en Jezus had bloos zijn aanzag gechanged dat hem niet te kennen ging. Dat niet veel uit. Maar we weten van Maria dat Jezus vroeg, wo hij hem, wanneer du hem hast wagen om te zijn wo hij is, dan wil ik hem holen. Dan zegt Jezus bij eenmaal Maria. En dan ging er de ogen open en dan kan zij hem. En dan zei ze bij Rabboni en mijn meester en zei, kneed ik dat voor hem door en pakte hem aan de feit aan. Nu verstand zij. Zij had de meester gezien en Jezus zei tegen haar, ik leef. Goed terug en zei de andere gingen dat ik leef en ik wil je treffen. Som van dit wat ik hier vertaald had, dat komt uit Johannes en het Matthäus. Jezus zei in Johannes 20 vers 17, hij zei, voed mij niet aan, ik zie nog niet napgefahren door mijn voeder, aber go naar mijn bruider en zei te aan, ik wil napfahren door mijn voeder en jenen voeder, en door mijn God en door jenen God. En Maria Magdalena kwam en zei te de jongen dat zij had den Herrn gezien. En dat hij dit te haar gezegd had. Ik denk aan Johannes. Die wist wat hij droeg vandaan wat Jezus stierf. Er groot ver eenmaal. Maar hoe hij dat te zien krijgt dat Jezus leeft. Zo bedreigd en zo jammerlijk en zo treurig is in wat als je was. Dat is werkelijk krak wo wie ook willen zijn, wanneer het niet voor Jezus weer. Jezus wie al gestorven, aber Johannes zijn hart weer allemaal nog zwaar bedreigd. Hij verstond dat niet, dat Jezus zijn dood zijn zin waargenomen had. Nu de overstijging, wat Jezus is opgestonden weer, en dat klaar wordt, en Johannes de verstandnis krijgt, en dat deze schrift met Petrus krijgt zo zijn, maar eenmaal gaf dat een vrede, dat gaf een vrijheid, dat gaf een vrij worden.
Dat we doch zo. Dat we Gottes zijn. Dat we doch zo dat dem aan wem we geloven deden. Dat hij buurt zich in Königreich. We hadden dat plus niet recht verstaan. Du hast doch Leben. Du hast doch eine Kraft. Du wir doch nicht alle vernuscht. Du hast doch eine Hoffnung. Du hast doch eine Zukunft für was wir leben können. Und als Johannes dat antwoordt dat Jezus leven deed. Hoe ik dat hij luidje gaan. Ik geloof hij wordt zich zo gevraagd had. Ik weet niet, hij wordt niet zo alleen geweest, wenn somebody had hem dat gezegd. Maar ik geloof hij had zich zo gevraagd. Wie weet dat ze geloofde dat niet alle. Thomas die wil dat niet duidelijk. Hij wil dat niet geloven voor Jezus zijn woord. Je weet een paar stuk van ente gingen dezelfde dag naar IMF, zei ze op Engels. Ik weet niet hoe krijg ik dat op Duits gezegd maar. Hier deed zich zo dat als krijg een van de jingen was. En Jezus komt op weg naar den en die gaan met den topen vangen om de uitwisseling te hebben wat passiert in Jeruzalem en zo wieder. En Jezus vraagt een paar vrouwen, ze kennen hem nog niet. En dan vertelt Jezus het moment, dat moment erklären, want dit is wat de schrift zegt, dit is wat de profeet hier zegt had. Komen ze bij de steden, dat daar waar ze gaan gaan, kruisen hem neer, hij zal je dan, heeft je schijn gaan met die spazieren, zo, blijf hier, we hebben nog langer, we hebben niet altijd verteld, je hebt hier, je hebt neer, eet bij ons top, blijf te na, het ene weet, und, tiet hem, neer gaan en niet nog wieder reizen. Ja, Jezus laat zich bereiden. Je had er dan aan, zaten zich bij hem daar stoel te eten. Dan deed Jezus something. Dus ik verstoel vielleicht geen andere mens deed, because of wat hij dort deed. Hij nam dat brood en broek dat brood en gaf God dank daarvoor. Dat we irgendwas wir met dat zij aan met dat tjane deden. Want alle mensen allemaal dat je doen hadden, dan weet ik niet waarom dat we zijn besonders geweest. Maar eenmaal tjane zij aan en de ogen gingen op. En de schrak wordt dan zijn zo dergelijk en zegt, dit is Jezus. Ik meen, van hem hebben we de nummer hebben je reep in gonen. Dit is hij zelfs. Waar zijn we dan niet heen geworden? En dan weer Jezus weg. Krijgt ze status. En dan ze zei dat eenmaal er het chant horen waar we ze verschwongen hebben sfeerd. Maar nu werden zij op de church. Nu horen zij, nu wissen zij, dit weer zo, wat zij hier horen. Wie weet je, zij horen dat je hier. Want zij zeiden dat ze waar gingen. Zij horen deze dingen je hier. Nu horen zij Jezus je zijn. Nu op en terug naar de show en terug op wagen op, terug om dienst naar God zijn naar Jeruzalem aan. Nu maken we de andere mensen dat ook nog zijn. Want de andere horen dat kon je hier. Want zij worden ook nog doorgaan naar de hemel zijn. Waar horen ze? Ranen ze naar Jeruzalem. Vangen ze de andere jingen, trafen zich de alle touw in een stoel, sluiten de derde alle touw. Dan hebben ze den verteld. Hebben ze hem verteld. Dit is wat passiert. We gingen nog maar naar de touw op weg. Kwam vreemd er maar aan het stap gaan. We gingen met hem touw. En we vertelden alle deze dingen. Hadden een uitwisseling. En we wisten dat niet, dat dat Jezus was. Somehow werd we dat plus niet aan. Maar we thuis am Operstunung stoten. En onze checkbanen, du hast hem etensdag. Maar eenmaal zagen we dat plus. Ganz klar, dat is Jezus. Dat is hij zelfs. Hij leeft, hij is niet meer dood. Ik weet hij leeft, ik kan je zijn. Of zij dat al verteld, ganz abgerecht, te de andere jingen door. Maar eenmaal dan dachten wat in de stoel was en is Jezus erbij. 2 uur naar derde, fancy alle touw. Nu is Jezus erbij. Ik geloof niet maar ook zijn waren wat tegengegaan. Krijgt ze onverhofst als Jezus bij eenmaal weg weer bij een onkelsters, krijgt ze onverhofst bij als ze maar wat doen. En nu zijn de jingen alle touw. En Thomas is door. En Jezus komt naar Thomas en zegt, hey, zit maar hier. Dan moet je een hand hier aan. Kost het veilig? Van mijn ziet. Kost dat lach veilig? Dat zie je really ik. Ik leef. Dat is zo. Ik zie niet meer om grof. Hij leeft. Halleluja. Hij leeft.
Nu zie ik vrij, mijn zin zijn vergift. Als ons die klaarheid aan je komen. Heb je dat nu ook al klaar dat Jezus leven deed? Heeft hij die al dat leven gegeven? Wat dat leven is voor wat hij gestorven weer? Of leeft u een leven, of leeft u een ander leven als dat wat hij verstorven deed? Jezus stierf en is opgestanden te ons leven geven. Aan zijn zin wegnemen. Niet je wie vrij zijn. Aan zijn zin zijn weg. Want wie dat aannemen, dan kan aan zijn zin weg zijn. Halleluja. We hebben dat leven. We hebben dat leven zoals Johannes deed. Mijn gebed is dat we kennen dat je zich levendig hebt. Johannes, Petrus, Maria, die waren door, ze gingen dus dat ze natuurlijk op de eerdes, wie hier al van de ram gaan. Ze zagen dat, ze leefden veel van het derg. Wie vandaag had de schrift, wie kunnen dat alle lezen, wie weet al, wanneer we aanvangen te lezen van wie Jezus Christus is, hoe hij sterven, wie weet al krijg wat passeren wordt, wie weet al dat zondag komt. Maar we hebben niet als dat laten oud te worden. Krijg dus die mensen excited weer en opgerecht weer en zich verrijden voor Jezus in leven, zo hebben we vandaag ons ook vrij voor Jezus in leven.